We zijn er wederom in de Suralcoweg, omdat de problemen hier in de Suralcoweg maar niet schijnen op te houden. Nu gaat het om de zandafgravingen die hier plaatsvinden, maar daarmee hebben de buurtbewoners in feite niet zoveel problemen mee. Waar ze wel ernstig problemen mee hebben, is de manier hoe er hier gereden wordt door de drugschauffeurs. We hebben tal van beelden geschoten en beelden spreken boekdelen. Ishwardat Ladi, geboren en getogen hier in de Suralcoweg, vertelt wat zij dagelijks als buurtbewoners meemaken en hebben ettelijke keren aan de bel getrokken, maar er komt maar geen oplossing voor hun probleem. We voeren nu naar dit verslag met beelden van Raj Mahango. Meneer Ladi, Ude Jana Suralcoweg, is er een probleem nou? So, meneer Ganesh, een probleem voor UNO Jaso, plaatselijke bewoner na, dat asant afgraven voor meneer. UNO net, dat je dat allemaal mag dik asanti, maar te wat maakt je een vergunning, een regering, met name NDP, dat maakt je een vergunning voor dik asanti, dan voorwaarden de vastgestelde vergunning. Die moeten nageleefd worden. Ja, toch zo simpel is dat. Maar te amadia vergunning dat je rijdt maar al dol in een span, tak stof of no stof, lange snelheid voor de truckchauffeur. Misap tak maar no man, tegen je maar over snelheid, tak je rijdt op 40, want tegen maar je tapeti, je rijdt automatisch 100 of 120. Maar we hebben hier over dat als je elke dag geld werkt, appreciëer je money alla day. Pot one truck en natapasi alla day, amat jaso na libisma etan jaso. En ook moest met die lange soort standaard etan jaso na libisma, je kon treffen aan jaso. Je kon treffen libisma aan jaso, je kon alle bevolkingsgroep, je kon treffen aan jaso. Je unu awaarderen sa unu moest chase jaso. Une yagi gwef jata ino mag diki, une tegi you noti nooit mis met taka want to resi me vaccine, je tegi me te gewoon tak you na NDPR no man do you next. Well you got the NDPR, you suma you can dem mis van NDPR. If president must look at you, I must look at me too. If I'm looking at me, I'm looking at totale bevolkingsgroep in Parajaso, ja, Suralcoweg. Dan, we trekken aan de bel, die kon die maten met contact naar GMD en zij zouden op zijn beurt terugkoppelen naar mij toe. Dat is niet het geval geweest. Monde, dan moet je naar GMD baka, omdat if je dik santi, je mag dikkie, je dikkie illegaal ba. Je dik illegaal ba. Dat in een wana tapasi baka, in een wana volk service. Want je dik wan grong en agro na papira na economisch dalek. Skoutu moest konderan. Wel liba pistool dat hij, omdat we nog een EU beleid, maar a passie en vooral permet tanja, omdat siki nou moeilijk zijn. Ja, maar ook vet siki ba, nou aan stof ja bakal lukken misre fina wa, herwiki misikit bela also. Er is geen medicijnen, dressie no de, na dressie zijn hebben je smaf mis Saint Jimmy, na dat niet gebruik. Mine ko actie nooit, want pakje paracetamol. In een spanga bevolking ja zo. A dak, a stof. As simpel als dak dape. Alles aan ik op bruin. Look wel het dak vallen de libis maja. Te eten dat wat dat going naar die road tank. Sa omus drie wat we hebben geen water hier. Toch? Dan ready water omus drie. Make a president. Look ook to wat water ik moet op para. De eigen foto. Dus dat unaba water. Wij moeten hier leven zonder water. Ons afva op chimus drie water. We gaan een kilometer afstand we go. Fukango. Tek watra, fugaji unu gezin, tjuso watra. Begrijpt u? Dus alle de standaard met wat kaarten aan, met de president. Lek van mij zei John Pobari, tak de wana NDPR. Wel unu zegt naar chief president. Want if a president die wat gelegenheid, fikare kom op chimoni, dat ik denk unu lek bevolkingsjaar ook toe. Tak nata passie, sa unu is unu actie tak in chamoni konji unu. Nata passie. Met de trekken aan de bel. Dan gaan we weer zo. President Potwan die zes commissaris ja zo. Nooit iemand bereiken, maar stel maar zie je nummer, amat ik dit is nou een probleem mijn bel, amat aan mijn bel voor kaart aan dat capacity of dat die. Je Potwan maar piqué dat. Wat doen die mensen daar? Ze zitten gewoon daar. De man is span te bel of te jou met de man in een man met aan de man.
Wat doen deze mensen, meneer Ganesh, daar? Sadema Edo. De man is Spanga Uno. Wij hebben nodig aan de 6 commissaris. We hebben nodig aan de 6 commissaris. Langer de man aan deze pot dan doe passie. Maar ik was nog 5 minuten nog langer met jaso. Me is ook goed jangan drinken de man. If de jama onmeren disi, dan misa jamen toe. If de jamen, misa jamen toe. Maar als aan die systeem voor de man tolereren moro. Wanneer in de ochtenduren gaat poetsen tegen night, zoals boxshit. Fire Libija, hoe ga je hier leven? Alles aan je groen toe, je foru, alles aan je ready, no matanja. Met actie-president, met beetje-president. Taki, president, leg van pot lockdown, jaman ja ook toe. Pot lockdown, jeep. Tak ay kira volk jaso. What if not so? President Luku, NDP vragen dat per oor dan NDP buat NDP toe. If not so, dan is sap taki. Wolas furu. Me aksi mana Patrick Kensel be shen tak akonta paleis baka. Na me bumati dape. Patrick Kensel sama bumati mi. Patrick Kensel me aksi you baka. Me aksi you. Fika treka aan de bel. Taka ada mang ano tay yuru lang momenti kisi. Dan je klop aan jaso. Je moest man kloppen te alle tijden naar uno. Te alle tijden. Je moest demanden jaso omdat hij we pinap valk. Begrijp? Ayo, dat zei ik eens dat. Misref tu ere F5 ga pasif siral ko wek yere. Omdat sang, if de mij pura stanti da passer na te eenmaal 24 uur toch? Da ak kan nog. Maar we de deja una water lay deja. Sabito, smai wakanga futu de mai stofuja, isabito. Ifo dokter mi man uno abe frei. Sabito. Alleen ne fado uno ab watra. En ook tu if alleen fado fugu chinso watra. Im sabito, dem sabtak as stof disi ego tapa dak fibra na dot watra ye kisi. Oteo fen wan drink watra. Oteo fen wan drink watra. Ino man fen next news dat wan taki. De man fu adapt terug. Isabito mine fok no ama op ma suku wan fasi fu kan puri money moro netjes. Isabito youth la ina plantiere. O me score op chila ina plantiere jana wan yer bigi project. En mino wan sha sandi si uwa. Dat ube wan taki. Make them a setting. They make them a setting. Ja toch, na dis de karakere mus luku sorry erf dim kosi mana dat tito. Mana dis museti wan luku sa mai seta man na wan busa. So me ara pasim asfalter. Isabito mi man. Uwe fuck up. Olang akba mi stref na man sabeta pasitu. Man no lek fa mai seta opsi so mi stak e abung fight. If uno fight uno fen yepi. Uno abuatra jabrada asandis uno mandrinye wa bib chinja so vanaf 1 jaar teleki 3 for 5 13 jaar brada. Moro bigip chin srevi uno kandri gosodoro brada lukwan fasiere apasi na fire bistro ma fire no di na pasi pot fire na pasi to make them pot fire na pasi adapt truck mi man de man have time here mi man since adi opoere de man vim de man have time and me talk me no fuck them up maar u set a pasi brada da me no fuck u up that's it this I see me get to you today we take kubi go takere Ja man. Ja, meneer Ladi. Ja, meneer Ganesh. Dus zo heb je ook andere gasten die last hebben van het zand afgraven hier op het Suralcoweg. Maar het was al moet je de man. Want als aan het is, lijkt het slap in een passie. If onmiddellijk Jano de Kenkino Kong voor de gerentie, die 6 commissaris, wat Amadat Neuroko, dan moet verzamel de troepen op Jaso, omdat ik kom uit een militaire organisatie, ik kan ook roesblok opzetten. Dan mi oteka barricade tap mideng en op barricadering en dan ook aan sotomi. Mina probleem is dat het is sotomi. Maar messi mikasen. Mestri lekwa strijder taki if a wiki disi asango sot doro deze yumak sabi me barricadera dan sama lang es masai tanjaso. Vandaag zijn ze niet hier omdat hij zei de mek de man de jaso. De man de na Rocco. Ziet u wat stof hier meneer Ganesh? Hoe leef je hier? Van je tanja. Je hebt vrouwen gezinnen sa ewa van de Suralcoweg voorin naar achteren 12 kilometer de mij dan baby.
Dat in ontbeer zo'n situatie, wat bakassi na baby, wat voor soort stof in de kap zien dat die. Dat praten we over tak mimlop saranang, ja. Maar mimlop saranang, maar Allah is even gelijke rechten. Allah man. President, me begif bij. Accept een lezen wat barricade radang. Maar is dat niet al een barricade? Dus dit is een soort zogenaamde barricade, omdat dit is om het vaart een beetje af te zakken. Want als men rijdt op 100 hier, toch? Dit is even verminder je vaart. Dat ze hier afremmen. Afremmen. Voor eigenlijk, het is een beetje tactisch is het fout, omdat ik moest het daar plaatsen. Omdat die TRM dape dat alsof net tek mi jaso. Maar tactisch nou was snel zal mi doen jaso. Maar volgende week, zaterdag of zondag ga ik vergaderen met de buurtbewoners. We vergaderen aan de man. En maandag dan mi denk tak na officieel barricades omdat mi no man te kemoro. Want zo lang die bus rijja. A bus de hele Masberg eruit omdat een schoolbus dotti, schooloptien dotti om en terug die zie. Maar sedert de man Edik Santija, meneer Ladi, de man in Atapassi. Kijk, dan gaan we praten. Je had mevrouw Nanekan hier. Als zo de man bij barricade passie en mevrouw Nanekan op zijn beurt, hoe je draait of keert, 24 uur. Abe nata passi, abe nating tijdens de truckerij en terwijl de rij moro neti, dan hij nating baka, maar dan is het koel, dan wordt het nat gemaakt, dat geen mevrouw Nane kan doen. Maar deze man doet niets. Hij ontvangt zijn geld, hij zit in zijn airco-auto, met zijn donkerruiten rijdt die man weg. Dat is die man zijn motto om te werken. Deze man heeft iets aan een stukje innerlijke discipline. Ik weet niet van waar deze man komt, maar innerlijke discipline heeft die man niet. Samen met de districtscommissaris. Hij rijdt de districtscommissaris naar zijn huis toe en weer terug. Hij ziet de Suralco-weg niet. Ziet hij de Suralco-weg niet. Jullie zijn passie deze, jullie abscheng. Dat is zo'n stof in de passie. Dat je pot 20-wieler, 14-wieler, 12-wieler. De wat je dat moest horen thuis in een mijn. Dat hij mij rijdt in Suralco-weg, ja zo. Wel, weet ik weer klagen. Maar a passie komt beter, morelijk voor ABD. Omdat een ondernemer, meneer Mijn, doet het beste voor passie, maar zet dat niet. Maar zet hem, dat no want tak jullie ala dol. A voorgeschreven regels voor vergunning naar nata passie. Nata passie, una probleem aan jou. Nothing, we feel sweetie, je feel sweetie. Je feel airi, me feel airi. You kan doen say you wani. Het bestaat er niet. Je hebt saranaman, je hebt saranacho, me heb saranacho ook toe. En evangelop, sana ik wanga safu da ik wanga tranga. Want misef sap doet de sandati. Minat smatrin mi toe. Mi eko organisatie. Minat train mi dekba. Mi sape mi pot mi roetblok en nooit Joshua maar dape ma roetblok pot dape. Als schoto a plas. Wat schoto is er eigenlijk? Te Belgo. Dan wat na DC moest gide opdracht. Schoto na no fout DC ne gide ma opdracht. Dat schoto na fout. Maar school toen zijn we nog wat door ontevredenheid. Dan hebben we barricade. Dat is Burgerland ook toe toch? Maar we nog een barricade eten. Maar ik met tak lugu setting ba. Dan ben ik man tak mina probleem is bij de kansenhuis. Na je na paramang. Na je na paramang met de kansenhuis. Na je na lezen van NDP. Je na onumang. Je na onumang. Je na onupa. Trekken aan de bel. Dan voor zo'n kost doen, dan ben je toch al iets in de assemblee. Maar als je niet trekken aan de bel, hoe gaat u dan zitten met de kansenhuis? Waarom was doen dat? Daar hebben we het ja. Daar nog in de gang was doen dat met de kansenhuis. Maar als je wat niet doen, dan moet je ook overheen. Dat was het zo'n beetje met Ganesh. Dat het probleem zou opja. Maar als er wat is, vanaf volgende week komen we een beetje sterker. Ja. En samen merk ook toe op dat terwijl tegen de truck maar wansani, de maar bedreig uno. Dat heb ik persoonlijk net meegemaakt. Ja. Dat de bijrijders de maar bedreig uno etakwan losani. Kijk, je hebt Hindustanen hier die truckchauffeurs zijn. Dan heb je op den truck. Dan heb je tekwa toe de buskondere boy. Sana note do. Lek tawamang. Dat heb je bedreig. Tak ja, dat. You kan bedreig. You kan bedreig met wani. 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 You kan bedre
Maar im ko vast dis ladi. Im ko vast dis ladi, you mag bedrijf uit terug. Dan im ko vast dis ladi. Dat nou wordt dus bij want tega maar sa bedrijf net. Dan im kon. Ga eten zoeken om te gaan eten, jongen. Dat wie bij want tega man. Ja. Dus nogmaals, president, het was laatste beschop om je meneer Kensenhuis, president, meneer Oosterling. Dat ook aan Juru voor Suralco ook kiezen voor een waterleiding. Want meneer man met Tegunu, dat de man er bezig. Toch? Want als je slaat een water op in wat die rood tank, een water is ready. Meneer man, dat een water is ready automatisch, want in op het stroopje niet vaak ready. Ja toch? Nou, Amati, kijk. Het probleem is BG. Je kwek slagkippen daarbij achterin. Slagkippen in de wit. Tegen look de bakken allemaal lekker boxshoot uit dik op bruin. Toch? Hoe moet je hier beginnen? Van je begin. Je zou een poes kon jij de wettie. En staat tegen go look bakken trouwens op bruin uit met dat. Na grana poes kon grani of een sankop sanyeng. Tegen wat ze gaan wet wang. Ik kan me niet voorstellen, dat zo heb ik Jakba, president. Die zei, dan mijn vrienden kon ja, want dan vallen me bij Charlie kon ja. A vrienden, nou, mooi wat vrienden, me abedim draai look up bagas, maar bruin uit. Dus, mensen van Nederman taki. Fa, zij wel niet eens meer hier komen, want afijn tak jij kon bruin, toepadraai moest hij wasie. Dus, hoe treffen, president, hoe is het naar Joep Ching? Yepu, na begi yepu ja, yepu press. Dus ik geef voorbeelden aan president. Als ik agnes leg nou een spot toe, maar men als hij met me, tak alles op kleur, bruin, alles op stani, je maar herken de moro, talang alle boys niet meer maar herken. Tak dan maar weer het rond de albino ja, kan ze niet herkennen dus met beju. Look wat ik aan jabaka. Dit is nou een echte sikiwang. Dat deze man is echt gek. Dat is een man is een gekke truckchauffeur. Als ze zeggen aan mijn rijpsa, asociaal. Dit is nou een Hindustani gedrag wat aan mij denken aan money herde. Maar eindelijk discipline aan mijn abi. Toch? Dat if je stoppen man, dat je zorgen man, dat man met ligeri, dat man naar koffie aan jou. Maar mijn is pas meer ready geding. Volgende week, dat pa actie begin.